Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Afgelopen zaterdag iets voor 7 uur 's avonds is een 19-jarige Curaçaoenaar omgekomen bij een ongeluk met een scooter. Dat gebeurde ter hoogte van de grotten van Hato. Uit een eerste onderzoek is duidelijk geworden dat de man met anderen aan het fieveren was en toen de macht over het stuur verloor. Politiewoordvoerder Imro Zwerver waarschuwde iedereen om zich op de weg zo veilig mogelijk te gedragen. Bij een spectaculaire achtervolging zijn gisteren 4 mannen aangehouden. Ze werden gesignaleerd in Marchena toen ze rondreden in een auto die eerder was gestolen bij Blue Bay. Daarop werd een achtervolging ingezet en die leidde ertoe dat ze tegen een auto aanreden op de Rode Weg. Daarna renden ze weg in de richting van Domi Abau en daar werden ze uiteindelijk door de politie aangehouden. De politie heeft de zaak verder in onderzoek. Werknemers van het ABC busbedrijf zijn vandaag aan een zogenaamde bezorgdheidsactie begonnen. Ze willen aandacht vragen voor de onzekere situatie binnen het busbedrijf. Het bedrijf heeft een achterstand van zeker 8 maanden van het betalen van de maandelijkse belasting. Ook wordt er sinds kort niet langer tot 10 uur 's avonds gereden, maar rijden de laatste bussen om 8 uur. Volgens de chauffeurs gaat het steeds slechter met het bedrijf en moet de overheid in actie komen om te helpen. In naam van 800 docenten begint Grupo 10 een rechtszaak tegen de overheid. Op die manier willen 10 leerkrachten van het VSBO Sint-Joseph afdwingen dat docenten met terugwerkende kracht alsnog de salarisverhoging ontvangen waar ze recht op hebben. Volgens de docenten staat er in de wet duidelijk dat een docent na 5 jaar recht heeft op promotie, maar houdt de overheid zich niet aan de regel. Omdat er volgens hen door de minister van Onderwijs niet meer wordt gereageerd op hun brieven, stappen ze naar de rechter. Eerder dit jaar werd bekend dat Nederland ongeveer 48 miljoen gulden heeft uitgetrokken voor het Venezolaanse vluchtelingenprobleem in Curaçao, Aruba en Bonaire. Een groot deel van het geld wordt besteed aan het tegenhouden en deteneren van Venezolanen, onder meer door het aanschaffen van camera's, drones en radars. Dat heeft de staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties afgelopen vrijdag gezegd. En dat is erg teleurstellend, zegt Human Rights Caribbean. Woordvoerder van Human Rights Caribbean, Iteke Inchi-Witteveen, heeft gezegd dat ze teleurgesteld is in de reactie van Nederland omdat er op deze manier niks wordt gedaan aan het verbeteren van de levensomstandigheden van Venezolaanse ongedocumenteerden. De pers was uitgenodigd afgelopen zaterdag om een kijkje te komen nemen in het Curaçao Medical Center. Het nieuwe ziekenhuis is bijna klaar om open te gaan en nog voor het eind van het jaar willen ze daadwerkelijk operationeel worden. Op de beelden is te zien dat het nieuwe ziekenhuis er mooi uitziet en bijna klaar is om open te gaan. In het kader van de CONCACAF Nations League heeft Curaçao in groep A een mooie stap gezet door met 1-0 van Haiti te winnen. Dat gebeurde in een druk bezocht stadion Ergilio Hato. Morgen spelen ze de tweede wedstrijd tegen Haiti, maar dan in Haiti zelf. Curaçao won met 1-0 dankzij een doelpunt van Elsoy Roy. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.